Rikker. Ja, mooi. Wat erg. Ik heb een mooie. Hey. Hoi. Bedankt hè. Allemaal. Lekker eten, man. Ja, lekker eten. Als voor soepstengels, de wit. Jezelf krijgt de soepstengel, ja. Nee, helemaal niet. Daarom hebben we hier een regie. Tweede aflevering, die zit vol met die grappen van het Hans. Als het er niet in zit, zal hij wel een goede reden hebben. Ja. Dit is wel de barbecue, man, hè? Maar begonnen ze nooit door die rapper dan? Nooit. Altijd door die barbecue, man. Alleen maar door die barbecue, man. Knappe vent aan het einde van de clip. En ze een Rodi of dat? Ja. Ik de Rodi. Ja, absoluut. Rookt die? Ja, precies goed. Ah, ik denk dan net. Ik dacht met die net zo. Ben ik maar eerder weer vrij. Dat is wel mooi. Kijk, mijn stem een beetje spaar ik vermoeden. The rain. Periode, maar ze zitten bakers en is de bakers wat alles van zeggen zou ik zeggen. Is het nou een rommelig naar mij, hè, maar voel ik het uit? Ja, oké. Let's begin. Verdomme. Ja, wat ik. Oh, hij